botbreuken, geen bussen en een hoop geglibber. Ook vandaag zorgde de gladheid voor een hoop hinder. Ja, bij ons ging het heel de weg eigenlijk wel goed. Alleen nu op het laatste stukje. En, onderuit gegleden. Met iemand achterop. En verder in het nieuws vandaag. Oesterstropers voor de rechter. En provincie geeft definitieve klap op de Zanddijk. Goedenavond. Winterweer hebben we natuurlijk wel vaker in Zeeland, maar de afgelopen dagen was het flink raak met de gladheid. Gevolg een dodelijk ongeluk en tientallen mensen naar het ziekenhuis. Bij een eenzijdig ongeval in Capelle overleed vanochtend vroeg een 50-jarige vrouw. Haar auto raakte vermoedelijk door de gladheid te water. Een bestuurder van een kraanwagen heeft de auto nog uit het water getakeld, maar hulp kwam te laat. De vrouw overleed ter plaatse. Op veel plekken reden er door de gladheid vanochtend geen bussen. De gladheidsbestrijding rukte vannacht met meer dan 100 wagens uit om de wegen voor de ochtendspits ijzelvrij te maken. Nou, ijzel is sowieso wel heel erg extreem. Sowieso omdat het natuurlijk onzichtbaar is ook voor de weggebruiker. Maar voor ons ook heel moeilijk om te bestrijden. Omdat we in principe heel veel voertuigen nodig hebben die het water en het zout vermengen voor een veilige situatie. Ondanks de voorzorgsmaatregelen ging het op verschillende plaatsen in de provincie toch mis. In Oostkapelle en Hoek belanden auto's op de kop in de sloot. Op de spoedeisende hulp bij het ADRZ in Goes was het druk. Zo'n 20 patiënten werden daar behandeld met klachten aan pols, hoofd, handen en benen. Een aantal mensen kwam ook nog met de schrik vrij. Ja, bij ons ging het heel de weg eigenlijk wel goed. Alleen nu op het laatste stukje. En, onderuit gegleden. Vanaf mijn huis tot hier zo dacht ik, oké, ik ben er bijna. Maar ja, toen fietste ik hier zo en toen gleed ik al uit. Ja. De Veiligheidsregio Zeeland meldt dat het enorm druk is bij de ambulancedienst en de spoedeisende hulp van het ziekenhuis. En doet dan ook de oproep om thuis te blijven als je niet de weg op moet. De code geel duurt nog tot morgenochtend. De GGD heeft gekregen wat het vroeg. 2,4 miljoen euro extra van de Zeeuwse gemeente. Maar dat ging niet zonder slag of stoot. Verslaggever Marieke Kerklaan praat ons zo meteen bij. Maar eerst hoe de GGD in de financiële problemen kwam. Ik heb u al eerder verteld dat de rek eruit is bij de GGD. Maar nu is de bodem bereikt en dreigen we daar zelfs op onderdelen doorheen te zakken. De directeur van de GGD sprak eerder ferme taal richting de geldschieters, de gemeenteraden. Volgens de directeur dreigt de GGD Zeeland niet meer te kunnen voldoen aan haar wettelijke taken zonder extra geld. Als oorzaak wijst ze onder meer naar een mislukte reorganisatie van een aantal jaar geleden. Met die 2,4 miljoen wil Gamers 26 voltijdsbanen creëren. Ze willen een reorganisatie van een paar jaar geleden terugdraaien, waarbij een managementlaag is wegbezuinigd. Gamers vindt het belangrijk dat die managementlaag weer terugkomt. En ook wil ze extra personeel voor op de werkvloer. Lang niet alle gemeentes trekken zomaar de portemonnee. Middelburg bijvoorbeeld heeft fikse kritiek. Ze hebben moeten bezuinigen, maar alle organisaties hebben moeten bezuinigen. Ook de veiligheidsregio en zo meer. Dus ze zijn niet de enige die hebben moeten bezuinigen. Zij zijn nu wel de enige die fors geld vragen. Maar dan moet je wel een plan maken. Welk personeel heb je als eerste nodig? Zet daar goed op in. Welke taken hangen daaraan vast? Nee, dat plan dat mist. Capelle en Noord-Beveland willen garanties dat het geld echt terechtkomt bij personeel. En dat als vacatures niet worden ingevuld, er geld terug moet naar de gemeentekas. Ja, Marieke, een hoop gemor. Toch waren ze het er vandaag over eens. Die 2,4 miljoen extra, die moet de GGD krijgen. Waar is al die kritiek dan gebleven? Ja, die is eigenlijk feitelijk gewoon aan de kant geschoven. Capelle en Noord-Beveland die vroegen inderdaad van zorg dat het geld terechtkomt bij het personeel. Als het niet bij personeel terugkomt, willen wij het terug. Nou, dat is niet gebeurd. Middelburg en ook Vlissingen zei we willen het in delen betalen, zodat we ook kunnen zien en controleren dat het goed terechtkomt. Ook dat is niet gebeurd. Wat wel is afgesproken is dat er veel evaluatiemomenten gaan plaatsvinden om dan ook echt te kijken of dat geld op de juiste manier terechtkomt, dus bij het personeel. Nou, de GGD zegt in de reactie in ieder geval blij te zijn om nu aan de slag te kunnen en zet in op de werving van personeel en heeft er eigenlijk ook alle vertrouwen in. Een aantal mensen werken al bij ons, daar kunnen we contracten mee verlengen, dus daar zijn we hartstikke blij mee. Maar we hebben natuurlijk ook best veel te werven om die versterking te doen. En dat gaan we echt als eerste nu heel veel aandacht geven. Ja, veel aandacht. Zijn de problemen nu ook opgelost?
Ja, dat vraag ik me eerlijk gezegd wel af. Want ik bedoel, ze gaan werven en de GGD zegt dus van er ook alle vertrouwen in te hebben. Een deel van dat geld gaat dus naar die managers. Daar zeggen ze van dat moet niet moeilijk te vinden zijn. Maar goed, er is natuurlijk sprake van een enorme personeelskrapte. En een deel van het geld gaat naar zorgpersoneel, naar mensen op de werkvloer. Ja, en die hebben natuurlijk op het moment heel erg veel om uit te kiezen. Dus dat is afwachten. De volgende vergadering is in april tussen de wethouders en de GGD. En dat is natuurlijk ook het volgende belangrijke evaluatiemoment om te kijken of die 2,4 miljoen terechtkomt bij nieuw personeel. Marieke, dankjewel. Een deel van de bewoners van een flatgebouw in Vlissingen, waar gisteravond brand woedde, kan nog niet terug naar huis. Volgens woningcorporatie Lesco overnachten de gedupeerden van 8 woningen nog zeker tot maandag ergens anders. Politie en brandweer doen ook nog onderzoek naar de oorzaak van de brand. Een man uit Ierseke moet van de rechter in Middelburg een boete betalen van €1500 voor het illegaal rapen van tapijtschelpen. Hij werd betrapt met 127 kilo. 5 verdachten in 4 zaken voor het illegaal rapen van oesters en schelpen. De rechter behandelde deze zaak in 1 keer omdat het vaker voorkomt en het illegale praktijken zijn. Het wordt namelijk gezien als een visserijdelict en een vorm van stroperij, wanneer meer dan 10 kilogram per persoon wordt geraapt. Een Belg moet van de rechter €500 boete betalen voor het rapen van 175 kilo tapijtschelpen in de Oosterschelde. En een oestervisser uit Ierseke moet een boete van €1500 betalen voor het in het bezit hebben van 366 schelpen en het niet hebben van de juiste documenten daarvoor. Het Lodewijk College is er blij mee dat de gemeenteraad in Terneuzen heeft ingestemd met de verhuizing van de school naar sportcomplex De Vliegende Vaart. Volgens het schoolbestuur krijgt het voortgezet onderwijs daar een flinke stimulans. Onder meer omdat de 2 vestigingen van de school daar kunnen worden samengevoegd op 1 locatie. Met de nieuwbouw is €75 miljoen gemoeid. En dat is de grootste investering voor de gemeente Terneuzen ooit. Dan, de kogel is definitief door de kerk. Provinciale Staten van Zeeland is akkoord met een budget van bijna €70 miljoen voor de verbreding van de gevaarlijke Zanddijk bij Ierseke. En daarmee gaat een plan voor de aanleg van een nieuwe weg tussen de A58 en Ierseke definitief van tafel. Eerder deze week gingen de gemeenteraad van Rijmerswaal en ook waterschap Scheldestromen al akkoord met de verbetering en de verbreding van de steile Zanddijk tussen de A58 en Ierseke, waar auto's rakelings langs vrachtwagens rijden die van de 2 industrieterreinen bij Ierseke komen. Voor de verbreding moet wel een aantal huizen langs de route worden gesloopt en bedrijven vrezen jarenlange omleidingen als de weg naar de A58 op de schop gaat. En bij de abdij staat collega Ariane Lafort. Ariane, de VVD noemt de Zanddijk nu al het duurste stukje weg naar een kern in Zeeland ooit. Maar er zijn ook partijen die vrezen dat het misschien nog wel veel meer gaat kosten. Ja, want nu de kogel inderdaad bestuurlijk door de kerk is en 3 bestuurslagen akkoord zijn. Hè? De gemeente Rijmerswaal, waterschap Scheldestromen en dus vandaag ook de provincie Zeeland, bestaat de vrees dat bewoners en ook bedrijven in de omgeving, ja, dat die in grote getalen naar de rechter gaan stappen. En dat dat budget wat nu beschikbaar is, dat in de loop van de jaren door zal groeien, daardoor naar zo'n €100 miljoen. Er is zoveel weerstand dat je ook mag aannemen dat er veel procedures gaan volgen. Dat betekent dat het uitloopt in de tijd, maar ook in de kosten. Ik vrees dat we over een paar jaar gaan vaststellen dat het inderdaad meer dan 100 miljoen gaat kosten. Dat zou kunnen. Forum voor Democratie wil een referendum. De Zanddijk was nooit iets, is niets en zal nooit iets worden. Niemand wil dit. Kies voor een poldertracé en vraag het de bevolking. Er zijn ook zorgen over de veiligheid van fietsers op de nieuwe route straks, die op een parallelweg met landbouwverkeer blijven rijden. Ik ben blij dat een aantal zaken verbeterd is, extra fietstunnel. Maar wij hadden zelf graag nog gezien dat het landbouwverkeer op een bepaald stuk waar veel fietsers zullen fietsen, dat gescheiden zou moeten worden van de fietsen. Omdat we natuurlijk in het verleden nog een aantal ernstige ongelukken gezien hebben. Zeker nu ook met die elektrische fietsen. Helaas is dat niet in het plan gekomen. Maar wat ons betreft had daar echt nog een tandje bij gemogen. Gedeputeerde Harry van der Maas gaf vanochtend eerlijk toe dat hij eigenlijk ook liever een rondweg had gehad. Maar ProRail en het Rijk willen daaraan niet meebetalen. En dus moet de huidige weg opgeknapt worden. Het is niet anders. Je kunt niet vast blijven houden aan iets wat gewoonweg niet kan. En als we dat wel doen, dan komt er geen oplossing. Daarom moeten we nu voortvarend door met dit project en betekent een andere route kiezen die wel kan.
Dan nog even iets anders, Ariane. Het was de laatste dag van de Staten voor dit jaar. Nog meer dossiers die even afgerond moesten worden? Ja, toch ook een ander moeilijk dossier, hè? De verkoop van de Pesem aan een Tsjechische energiereus. Ja, een deel van de staten zegt, het gaat dan ook over de verkoop van een gascentrale. Laten we dat nou niet doen, want daar valt op dit moment heel veel geld ook mee te verdienen. Maar een groter deel van provinciale staten zegt, ja luister, dat moeten we gewoon niet willen. Hè? De Pesem, hè, zo'n gascentrale, dit is een commerciële onderneming en daar moeten we als overheid toch eigenlijk van af. Want dat houdt allerlei financiële risico's met zich mee. Ja, we kijken hier door de ramen. We zien de statenleden die zijn inmiddels uit de statenzaal gekomen. Dat punt is afgerond. Een meerderheid is toch voor de verkoop van de Pesem aan die Tsjechische energiereus. Ariane Laforte, dankjewel. De winterse buien en de vorst in de grond gaven die gevaarlijke combinatie voor die gladde wegen. Maar na de kou van de laatste tijd kun je ook schaatsen. Hoewel de temperatuur nu weer iets boven 0 uitkwam overdag. Nou, morgen overwegend zonnig en droog. Zondag is het ook nog winters. Maandag wordt het heel ander weer. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op onze site omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu een fijne avond en natuurlijk alvast een heel goed weekend.